Wat maakt het een ielrikker nou een goede ielrikker? Een goede ielrikker, ja. Dat is heel moeilijk misschien, maar alles moet even kloppen natuurlijk. Het is met zoutje en met de kwaliteit van de iel en ja, alles eigenlijk een skimmeitje en het mag gewoon een plaatje wijzen, alles maar in moeten passen. Ja, je moet zelf insnijden, een skimmeitje en dan doet er wat meer voor het oren en ja, soms beloont dat en soms net, ja. Dat is een beetje het eigen. Ja. De kampioen van Vrienteer die is er nou net. Vergunt het dat die kansen voor dit hier? Nou ja, er zijn goede 20 rekkers, dus ja, iedereen die kan wel een hieltje rekken, dat zei het soms net zo vol. Ik ben net zo heel veel vrouw die hielrekje. Wat doe je dan? Nou, voor het gezelschap van mijn man zorg je dat hij op het tijd zijn eten en zijn drinken krijgt en ik verkeer je die heel. Nou ja, mijn man die kent aardig goed, ja. Hij is in 2004 en in 2013 Fries kampioen hielrekje geworden. En op orenwedstrijden zit er meestal ik wil in prijzen. Geduld is een van de belangrijkste dingen met hielrekje. Ja, je moet wel met goede hout, echt met eikenhout, hielrekje. En daar broeken ze dan al wat oorspul bij. En dat zeggen we net, want dat is geheimke vaak. Waar wordt hiermee gerookt? Het beuken, eiken en een beetje turf, maar dat zijn baggelaars. Dat zijn ouderwets gestoken turfstukken. En gedroogd op een akker. Ja, dat geeft een beetje een zoetige smaak. Dus dat is, het is bijzonderder dan alleen maar eiken en beuken. Hier gaat ongeveer 25 pond in. Zeg maar 125 palingen. Ja, precies. Ja, dat kan het ook. Ja, ik kwam niet over, ja. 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 Gaarheid.